Waar deze dagen op het stationsplein in Leeuwarden komt, kan wel eens vreemd opzien. Rondom het busstation en de omliggende stritten staan fel oranje bjemstam. Ben de oerblielsels van in totaal 92 bjem dit juster en het omhellen binnen. De bjemmenkap is nedig voor een nieuw stationsgebied. In de plan is een protteronte van grien. Doch zwiert voor de gemeente net een optie om de bjemmen steen te laten. Nou, eigenlijk heel praktisch. Een heel groot deel dat zit gewoon in het paad voor de nieuwe inrichting. Bijvoorbeeld een BM die midden in de wandelroute staan. Maar ik een heleboel BM die om het busstation nou heen staan. Ja, dat wordt gewoon compleet oors. Dus een hoop BM die staan gewoon in het paad. Plus dat de hele groenstructuur, nou, dat moet ik een eenheid wezen. Dus ik daarom sommige BM die staan gewoon heel vreemd dan in het nieuwe greenplan. Den jonken winnen de bjem die het nou omhellen binnen vaak ook net volslaan zoen. Door omstandigheden winnen een protte bjem liets en zwak. In de nieuwe opzet zal bezocht worden om deze situatie vat te komen. In totaal komen er 104 bjem waarom in het nieuwe stationsgebied.